was het jaar 1742. De wind ging, het was koud en kil. De maan scheen over het land van Overmaas. Het was een slechte tijd en het verschil tussen arm en rijk was groot. Door armoede gedreven wordt je klauwd om te kunnen overleven. Het was een begin van een gerechtelijke dwaling van je welste. Schout Pook uit Merkstein had een waanidee dat een grote bende actief was. Hij snapte zich Peter Doeve en wreef hem na tortuur alle grote inbraken in de show. De doemschroeven, Spaanse stevel en de wipgalg hadden hun werk gedaan. Honderden andere complices zouden met hulp van de duivel betrokken zijn geweest bij een handvol inbraken. De strup en verbanning worden tragisch lot. De keukelaar van Hommert, het blokmentel, het berpje en Nulleke van Gelijn zijn het meer. Maar gelukkig, er is weer hoop in het land van Overmaas. 10 complices hebben ze in 1996 gevonden. De bokkeriers zijn terug in het Limburgse land. Bokkeriers in hart en neer. Bokkeriers, Limburgers om grwatje op.